Kom maar. Ja, hop, dus, wee. Kom maar. Dus, wee, wee. Nou, wij zijn hier bij Oudegaan, Gaasterland-Sleert. En wat ik doe is hier de bermen begrazen. Hop, hop. Yo, hop. Eigen rechts, hop. Zie je? Let op, mij. Let op. Let op. Zie je, let op. Eigen rechts. Nou. Piek, nou. Wee. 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 Zo, wee. Goed zo. Dus wee. Hop. Daddy. Hoe wil je eigenlijk een ski-up-header? Ja, een goede vraag. Ja, wist ik het maar. Dus per toeval. Van het een komt het ander. Wat hobby's bij elkaar en dan opeens bij je schaapsherder. Maar ik vind jou dat ik echt uitschijn als een ski-up-header. Oh, is het zo? Oh, nou ja, goed. Ja, nou ja. Ik weet het niet, maar het is zo geworden in mijn leven. Uiteindelijk. Bevalt het een beetje? Jawel, jawel. Het is hartstikke leuk. In het algemeen is het een erg meditatieve baan. Ja, je hebt wel tijd om nooit te denken? Jazeker, ja, dat past ook wel helemaal bij me. Dus ja, ik heb hiervoor filosofie gestudeerd. Een verlaten studie. Dus dat past er helemaal bij, hè? Ik heb alle tijd er nu voor. Ik geloof net zoals, wie was dat ook alweer in de geschiedenis? Diderot, geloof ik. Was ook schaapsherder, filosoof. Nou ja, zo voelde ik dat ook wel een beetje, ja. Ik kan nu mijn gang gaan. Dus nou en dan heb je nog wel eens even een mooi filosofisch inzicht. Ja, het is ook... Het is eigenlijk... mijn richting in de filosofie is sociale politieke verbanden. Nou ja, dan heb ik hier mijn eigen republiek opgericht. Dus wat dat betreft, dan zie je alle relaties en hoe je met elkaar moet omgaan. En communicatie is, nou ja, is heel essentieel hier. En voor elkaars belangen opkomen. Nou ja, dat is eigenlijk wat hier gebeurt. Het is een mini-republiek, zeg ik het, noem ik het altijd. Dus, kom eens hier. Ja. Hoi. Hallo. Zie je, hoi.